Wat we in ons werk willen proberen is nabijheid geven. En ik denk dat nabijheid echt het lijden kan verzachten. Dat is wel lekker net voor de machine. Berber Roelofsen is zo'n het begin belutsen bij de kiem. Ja, ik zie hem veel slapen. En, maar ja, dat vooral, die vermoeidheid. De eerste hospice van Friesland. Haar vriendin verliest haar mem, die versteert alleenig in het ziekenhuis. Ze denkt, soks mat toch ik oorskinnen. En dat kin. De kiemen is er intussen 20 hier. 10 vrijwilligers, een huiselijke sfeer en rest. Rest om je tarrieden te kin op dat laatste stik. Ja, dat zijn die hele bekers. Kinderen willen alles wel doen voor hun ouders. Maar het is soms niet haalbaar om 7 dagen in de week, 24 uur per dag en dan soms misschien wel maandenlang voor iemand te zorgen. Dat houdt men soms niet vol. En dan kan het hospice gewoon een hele goede keus zijn. Want daar is aanvullende hulp en ondersteuning. En dat geeft voor die familie vaak wat rust en ruimte om ook weer kind of broer of zus te zijn. En niet meer te hoeven zorgen en regelen dat de boodschappen, de apotheek, de huisarts, de visite enzovoort. Dat geeft vaak een stukje rust en nieuwe mogelijkheden om weer echt kind te zijn bijvoorbeeld. Ik hoorde dat gisteravond de muziekvrijwilliger weer geweest is. Ja, hoe was het? Geweest. En dat was geweldig. Ja? Ja, geweldig. Had je verzoeknummers of hoe was het? Nee. Nou, heeft u wel een goede nacht gehad? Ja, best ja. Ja? Ja. Goed geslapen? Ondanks de felle ploeg heb ik toch goed geriepen. Nou, super. We zullen even de medicijnen pakken. Oh ja. Ja? Ja, daar ben je helemaal mooi hoor. Als coördinator is ze spin in het web van familie, artsen en vrijwilligers. En docht ze alles voor de gasten. Meesken op leeftijd, maar lieke goed ik jongeren. Het kan soms zwaar zijn, maar nee, over het algemeen is het mooi werk. Dat je een stukje mee mag lopen in het laatste stukje van het leven van de mensen. Waarin meestal de puurheid naar voren komt. Alle maatschappelijke franje is weggevallen. Dat je daarin een stukje mee mag lopen, dat is gewoon, ja, we voelen ons dan vaak bevoorrecht dat mag. Ik denk schapenkaas. Ja, schipsies. Ja, heerlijk. Ja, ik ben me bewuster geworden van waar het echt om gaat. Hoe ben je als mens? Hoe ga je om met je naasten, de mensen om je heen? Dat eigenlijk.